In oefening 5.18 wordt gevraagd om een PID-regelaar te ontwerpen voor dit systeem. We kunnen dat doen via de RL-tool. En in de RL-tool kunnen we in het architectuur-tabblad de juiste systeemdata binnenladen door te kiezen voor systeemdata en daar het systeem G te kiezen voor het systeem die reeds in de workspace zit. We importeren dat, sluiten dat venster en bevestigen met OK. En dan krijgen we de volgende polbaan. De eerste voorwaarde is een settling time kleiner dan 0,25 seconden. We geven dat in. De andere voorwaarde is een doorschot kleiner dan 10%. We zien twee dominante polen die duidelijk maken dat we op dit moment niet aan beide voorwaarden kunnen voldoen, omdat beide dominante polen te dicht bij de imaginaire as liggen om bijvoorbeeld een settling time kleiner dan 0,25 seconden te hebben. Ook door het aanpassen van de p-actie en dus de polen te verschuiven op de poolbaan, kunnen we niet aan de gestelde voorwaarden voldoen. Er wordt echter gevraagd om een PID-regelaar te ontwerpen. Vertrekkend vanuit de algemene formule van een PID-regelaar, die je op gelijke noemer kan zetten, komen we tot deze formule. We krijgen dus sowieso een pool in de oorsprong, dat is de integrator, en we krijgen een tweede graadsterm in de teller, die wijst erop dat we 2 nullen zullen moeten toevoegen, en de locatie van die nullen kunnen we zelf bepalen, aangezien we TD en TI vrij kunnen kiezen. We kunnen dat dan ingeven in de RL-tool. Eerst en vooral gaan we onder de Compensator Editor rechtsklikken onder de Dynamics om een integrator toe te voegen. Je ziet dat er nu een rode pool is bijgekomen in onze poolbaanvenster. De rode pool is een pool van de regelaar, van de compensator. De blauwe polen zijn polen en eventueel ook nullen van het systeem dat we ingegeven hebben. Met die locaties kunnen we niet spelen. Met de locaties van de polen en nullen die we hier toevoegen onder de regelaar kunnen we wel spelen. Dat is zeker zo voor de nullen die we gaan toevoegen. Een eerste nul en uiteindelijk ook een tweede nul. Nu is de vraag waar we deze nullen zullen plaatsen. Een goede keuze daarvoor is om sowieso een nul van de regelaar te plaatsen op de traagste pool van het systeem. Als we het systeem bekijken, dan zien we een pool op 0, een pool op min 1,71 en een pool op min 100. Het compenseren van de pool op min 100 is niet zo zinvol, omdat dat een snelle pool is en die speelt ons dan ook niet echt parten. Het compenseren van de pool in de oorsprong is ook niet verstandig, want dat is een integrator en die integrator is nuttig om de eindwaarde te bereiken. Het compenseren van de pool op min 1,71 is echter wel interessant. Dat is een trage pool en als we die compenseren met een 0, dan kunnen we mogelijk een snellere responsie krijgen. We plaatsen dus een van de regelaarsnullen op min 1,71. Je ziet links onmiddellijk op min 1,71 een gesloten lus pool liggen, het roze vierkantje. Op diezelfde plaats ligt nu echter een open lus 0, min 1,71. We weten dat open lus nullen ook gesloten lus nullen zijn. Deze open lus 0 op min 1,71 is een gesloten lus 0 op min 1,71 en compenseert de gesloten lus pool op min 1,71. Dit roze vierkantje of deze gesloten lus pool op min 1,71 speelt met andere woorden geen rol meer. De overblijvende 0 kunnen we nu vrij gaan plaatsen, zodat we aan beide voorwaarden voldoen. We verplaatsen deze 0 van de regelaar, zodat de poolbaan netjes door beide voorwaarden loopt. En uiteindelijk plaatsen we dan de gesloten lus polen op de snijpunten van deze twee voorwaarden. Dat komt eigenlijk neer op het aanpassen van de versterkingsfactor Kp.
Als we nu onder de analysis plots gaan kijken naar de stapresponsie, dan zien we een doorschot van 35%, een stuk groter dan de gevraagde 10%, en een settling time van 0,288 seconden, die wel min of meer overeenkomt met de gevraagde settling time. Het doorschot is een stuk groter dan het gevraagde doorschot, dit omdat we hier een open lus 0 hebben van de regelaar, die meteen ook een gesloten lus 0 is, en nullen geven aanleiding tot een extra doorschot, zeker wanneer deze zo dicht bij de dominante polen gelegen zijn, zoals hier het geval is. We kunnen dat extra doorschot ten gevolge van die 0 zeer eenvoudig compenseren door het toevoegen van een prefilter. Wanneer we kijken onder de compensator editor, dan zien we dit nulpunt liggen op een locatie van min 16,9. We gaan dan de prefilter instellen en daar een pool toevoegen op diezelfde locatie van min 16,9. In de stapresponsie krijgen we dan een settling time van 0,25 seconden, net binnen tijd, en een doorschot van 9,2% minder dan 10%. We kunnen ons nu echter afvragen of dit een zeer robuust ontwerp van de regelaar is. Robuust betekent dat de regelaar nog steeds voldoet aan de gestelde eisen wanneer het systeem lichtjes wijzigt. We hebben ervoor gekozen om een regelaars 0 te plaatsen exact op de traagste pool van het proces. Het is best mogelijk dat het proces een klein beetje afwijkt van de transferfunctie die we in theorie gebruikt hebben of die we eventueel geïdentificeerd hebben. In dat geval zal die 0 op min 1,71 niet meer exact de pool van het systeem op min 1,71 compenseren. Het is dan best mogelijk dat we een 0 krijgen op min 1,71, vrij dicht bij de imaginaire as, en een gesloten en open luspool ook dicht bij min 1,71, ook vlak bij de imaginaire as. We kunnen ons voorstellen dat zowel de 0 dicht bij de imaginaire as als de pool dicht bij de imaginaire as een nadelig effect zullen hebben op de stapresponsie. Om dat effect na te bootsen, zullen we nu deze 0 van de regelaar niet op exact min 1,71 plaatsen, maar op min 1,9. We zien dat de poolbaan lichtjes wijzigt. Wanneer we kijken naar de stapresponsie, dan zien we dat de wijziging in de stapresponsie al bij al nog meevalt. We hebben nog steeds een doorschot van rond de 10% en een settling time van rond de 0,25. We kunnen ook onze gesloten luspolen herlokaliseren, zodat we weer perfect aan de twee voorwaarden voldoen. Nochtans hebben we nu, wanneer we inzoomen, een gesloten luspool en een open lus, en dus ook gesloten lus 0, vlak bij de imaginaire as. Deze compenseren elkaar nu niet langer. We zien echter dat deze elkaar bij benadering nog wel compenseren, dat ze nog steeds zeer dicht bij elkaar liggen, en dat zeer dicht bij elkaar liggen is blijkbaar voldoende om geen effect te hebben op de stapresponsie. Want inderdaad, we zien een doorschot kleiner dan 10% en vooral een settling time kleiner dan 0,25 seconden. Dat zou helemaal niet het geval zijn wanneer deze pool op ongeveer min 1,71 werkelijk een impact zou hebben op de stapresponsie. De settling time zou dan stukken groter zijn, want we zien dat deze pool ver ligt in het gele gebied waar we niet mogen komen om te voldoen aan deze voorwaarden voor de settling time. We kunnen dus stellen dat wanneer de locatie van de te compenseren traagste systeempool en de 0 van de regelaar, wanneer deze locatie niet exact gelijk is, maar bij benadering gelijk, dat toch voldoende is om elkaar bijna te compenseren, waardoor hun impact toch geneutraliseerd wordt. We kunnen er dus gerust op zijn dat het ontwerp van deze regelaar voldoende robuust is tegen wijzigingen van het systeem. Wanneer we nu niet langer gebruik wensen te maken van een prefilter, dan kunnen we deze in de compensator editor verwijderen.
Het feit dat we geen gebruik willen maken van een prefilter kan bijvoorbeeld te wijten zijn aan het feit dat we willen werken met dynamisch veranderende wenswaarden en niet met stapwenswaarden, en dan heeft een prefilter daar een zeer nadelig effect op, omdat hij die dynamisch wijzigende wenswaarden zal vertragen. Als we nu terug naar de stapresponsie gaan, dan zien we dat we uiteraard niet langer voldoen aan de voorwaarden. Nu is het echter zo dat het ook interessant kan zijn om de nullen veel verder naar links te plaatsen. Je ziet onmiddellijk dat de settling time serieus gereduceerd wordt. We kunnen met beide nullen zodanig spelen dat we op een gegeven moment toch aan de beide voorwaarden voldoen. We krijgen een doorschot zeer klein en een settling time kleiner, een stuk kleiner dan 0,25 seconden. Toch hebben we een vrij beperkte versterking en liggen onze gesloten luspolen ogenschijnlijk in het gebied waar ze niet mogen liggen, waar ze voor een grotere settling time zouden zorgen. Je ziet echter dat deze gesloten luspolen de nullen opnieuw bijna gaan compenseren. Het is echter moeilijker om dit theoretisch te verklaren aan de hand van de poolbaan. We zien dat de gesloten luspolen en de gesloten lusnullen elkaar bijna compenseren, maar toch zien we ook dat deze gesloten luspolen in het gebied liggen waar ze niet mogen liggen, waar ze voor een grote settling time zouden zorgen. En dus is het moeilijk om op basis van de poolbaan dergelijke regelaar te ontwikkelen. Als we werken met de poolbaan is het veel intuïtiever om een regelaar te ontwikkelen waarbij dat één nul de traagste systeempool zal compenseren, dat de andere nul zal zorgen voor een gewenste vorm van de poolbaan en dat we een prefilter zullen gebruiken om uiteindelijk toch de gewenste stapresponsie te bekomen. Het ontwerpen van dergelijke regelaar die geen nood heeft aan een prefilter en toch ruimschoots aan de voorwaarden voldoet, is moeilijker aan de hand van de poolbaan en daarvoor zullen we andere technieken nodig hebben die aan bod komen in het hoofdstuk van de frequentiedomeinmethode.